Het is vrijdag 15 juli en we zijn eindelijk weer op pad. We zijn aangekomen op minicamping De Revenhof in Dronten. Het is inderdaad niet erg groot, maar het is wel heel erg gezellig. Er zijn ook een hoop kindjes. En we zijn net een beetje gezetteld. Het zonnetje komt er een beetje door nu. Maar ja, dat is meestal hè, aan het einde van de dag. Dan schijnt de zon ineens. Dus we kunnen nog even lekker buiten zitten. Hier is de aankomst. Een paar auto's parkeren hier. En het is een klein veldje, niet zo groot. Maar wel erg leuk voor kinderen ook, denk ik. Een heel speeltoestel. Straks wel eens even daar binnen kijken wat daar allemaal is. En hier om het hoekje was nog één plekje en daar mochten wij staan. Dutch is iets aan het trekken, want hier ziet de papa staan. Kijk, één tent. Volleybalveld. Ik heb Queenie en Datjes even vastgelegd. Verderop is ook nog een hondje. Een heel mooi, leuk klein hondje, een Pomeriaantje. Daar zit ze. Ik zal even inzoomen. Kijk, dat is een schattig hondje. Queenie heeft net al uitgebreid kennis gemaakt. Maar Datjes niet. Want die vindt het allemaal maar eng. Datjes is onze bange poepert. Hé, Datjes? Ja, hè? Nou, papa die vindt het ook wel helemaal gezellig. Die heeft de buurman gevonden. Die komt momenteel uit Harderwijk. Heeft ook in Haarlem gewoond, volgens mij. Is die er geboren ook, zei hij. Net zoals ik. En hij woont dus nu in Harderwijk. Nou, daar hebben de ouders van Marcel gewoond. Dus die hebben het een en ander gemeen. Ik ga toch even die kant oplopen. Dat is dan de buurvrouw. Ze zijn hier met hun kleinzoon, die het voor het eerst twee nachtjes komt slapen. Het zijn allemaal meisjes. De buurvrouw die heeft dan een jongetje, een kleinzoon. Ze is het enige jongetje hier. Maar goed, hij vermaakt zich even goed wel. Dit is de gemeenschappelijke ruimte. Je kan hier pingpong spelen. Wat hij dus ook probeert. En er is een voetbaltafel. Je kan hier binnen afwassen, zie ik. Daar is een douche, toiletten. Er staat een koelkast. En een hele ingerichte keuken. Even kijken. Oké. Hier binnen is de ruimte om te wassen, een wasmachine en een droger. Hier kan je de baby wassen. Hier zijn nog wasbakken. Het ziet er allemaal keurig uit. Op één papiertje na, maar goed. Even kijken naar de douche. Oh, ja.
Nou, het is allemaal keurig hoor. Het is allemaal schoon. Dat waren de toiletten, daar ging net iemand die ik niet gezien heb. Schrikken achter mijn rug om naar binnen gekomen. En vandaag geen dieren voeren, morgen weer. Ik hoor net dat een vos alle kippen heeft doodgebeten. Dus dan wachten we maar tot morgen. Ik heb ook geen idee waar de beestjes uithangen. Er moeten nog konijnen zijn. Oh, misschien daar. Misschien zitten ze hierin. Is dit normaal een beetje van een kinderboerderijtje? De beheerder en zijn vrouw die zijn een nachtje weg. Dus vandaar waarschijnlijk ook geen beestjes. Dit is het toilet leger. Goeie parkeerplaatsen. Dus morgen dan laten we de beestjes zien. We gaan morgen weer heerlijk fietsen. We gaan de kiekendief fietsen. En de kiekendief is het symbool van Flevoland. Dus dat leek me wel leuk om dat te doen. En als we hem zondag helemaal klaar hebben, dan laat ik uiteraard aan het einde van de vlog de kiekendief weer zien. We gaan even de afwas doen. Oh, Marcel is er al. Eens even kijken. Volgens mij... Is de afwas niet aan die kant? Nee, maar dat zijn... Wat van haar huis? Hè? Ja. Dat is om je tandjes te poetsen daar. Vrijdagavond, hè? En we hebben al een stukje gefietst. We hebben wat kerstjes gedaan, een beetje in de omgeving. Ook een stukje een beetje door het bos heen. Dronten is niet alleen maar kale vlaktes, maar heeft ook hele mooie bossen waar je erheen kunt fietsen. We hebben er even een paar gedaan. Die liggen een beetje in een ja, zeg maar uithoek. Dus het was het prettigste om dat vanavond even te doen. Nou, jullie zien wel dat we de camper ook weer terug hebben. Accu kapot. Dat kan ook gebeuren. Fabrikagefout. Ik heb ook nog geen rekening gezien, dus ik ga ervan uit dat dat gewoon garantie is. En, nou, we zijn weer lekker op pad. Dit weekend Dronten. En we gaan nu een... Aardiskoffie drinken. Aardiskoffie drinken. Grote pot slagroom erbij. En morgen zien we weer verder.